van ons mooie Limburgse land. Hey, vuur op hem! Voor Queen en vaderland. Deze bekers. Dat is te bekend. Ja, ze zijn ook bekend. Al meer dan een eeuw maakt Canisius diverse soorten stroop van appels, peren en suikerbieten. De sappen, vocht verdampt, ja. Ja. Ik moet altijd even toestemming vragen van... Als ze zich vertellen, moet er ook niet dat moet eerst kwalificeren. Hier zijn daar wat voor ik denk dat ze de persen misschien de mooie dingen. Ja, met paardje maar. Die hebben ook met ja. Ja. En die hebben in het voeding. Ja, ja, zo wordt dat. Dat is de, hè? Dat is dezelfde gebruiken. Liefje. Ah ja. Nou, dat doen jullie dan Zeker. Ja, ja. We kunnen controleren.
moeilijk.